Goeien en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. En dus gast van u is Marcel van Opzeeland. Hij is de politiek leider van Opstelands Belang. En in Opsteland is het formeren, een nieuw college. Het formeren van een nieuw college gaat net overal lieke makkelijk. Neem Opsterland. Daar wordt bezoen of Opsterlands Belang, Partij van de Arbeid en de ChristenUnie de wethouders leveren matten. En dat is wel apart. Alle drie partijen verleren stemmen bij de verkiezingen. Is dat wel wat de stemmers wonen? Marcel van Opzeeland, welkom in het Politbureau. Ja, van de drie partijen die van 2014 tot 2018 in college zitten, hè, met degene die het net verliest, eruit, het CDA. Hoe kan dat? Het CDA heeft trouwens is gelijk gebleven. We hebben 1 stem verloren. Dat was minder opkomst. Haast niks. Ja, hoe komt dat? Heger. Ja, we hebben een andere aanpak gedaan in de formatie. In plaats van de grootste partijen met elkaar samen gaan zeggen: jongens, dat regelen wij wel even snel. Hebben we gezegd: nee, in het proces, we gaan kijken naar wat de hele gemeenteraad wil. Dus niet alleen grote partijen, maar ook kleine partijen. En waarom? Wij hadden in de vorige periode 9 partijen in Opsteland. En we hebben 21 zetels te verdelen. Dus 2 zetels per partij. Toen dachten we bij deze verkiezingen: nou, nu komt de grote opruiming. Kunnen we eindelijk lekker met een ploegje van 6 partijen verder. En dat was niet zo. Wederom alle 9 partijen terug in de Opstelands gemeenteraad. En dat betekent dat je daar iets mee moet. Dat is een signaal van de kiezer. Dat niet alleen de grote partijen daar een belang op mogen bepalen wat er gebeurt, maar ook de kleine partijen mee moeten denken. En dat hebben we meegenomen in de informatieronde. Maar de kiezer die wil toch dat er winnaars in het college komen? Ze kiezen toch net van niks? GroenLinks Opstelanders bijvoorbeeld is een grote winnaar. VVD had ik won. Net in zitten, maar wel in stemmen. Nou, dat zegt u goed. Als je kijkt wie gewonnen heeft, dan heeft GroenLinks is van 1 naar 2 zetels gegaan. Dat is een prachtig mooie winst eigenlijk. Voor de rest is over het algemeen alles gelijk gebleven. Dus in zetels is er wat dat betreft weinig veranderd. En wat er wel veranderd is, of nog steeds is, dat alle 9 partijen er zijn. En dus moest er geluisterd worden naar wie uiteindelijk de coalitie gaat vormen, naar alle partijen en niet zoals we traditioneel doen, alleen naar de grootste partijen. De coalitie levert uiteindelijk wethouders. Die wethouders voeren uit wat de raad wil. Dat mag niet alleen zijn wat de grootste partijen in de raad willen. Dat moet zijn wat alle partijen in de raad willen. Dus ook die vele kleintjes die we in Opsteland hebben. En vandaar dat we gezegd hebben, we gaan anders informeren. We spreken met alle partijen. En iedereen mag zijn voorkeur aangeven. En uit die voorkeur is een hele duidelijke uitslag gekomen. Ja, maar het is toch een aparte afweging die het makkelijk is. Zeker als je zoekt naar het CDA. CDA is een partij die al jaren in het college zit. De wethouder Wietse Kooistra. Die weer eigenlijk volledig verrast door de wijze waarop wat mathematische wijze waarop het er nou kiezen is voor de vorming van een nieuw college. Ja, dat is mooi dat u dat noemt. We hebben niet alleen geïnnoveerd op de manier waarop we komen tot een nieuwe coalitie. We hebben ook iets anders gedaan. We zijn veel transparanter gaan werken. Maar wat is er transparant hoor? We hebben een schrijver uitgenodigd die de hele informatie, alle gesprekken heeft kunnen volgen. Die volgt ook alle formatiegesprekken. Ja, maar die komt maar pas maar als je verslagen het alles klaar is. Precies, nee. Tussendoor schrijft hij af en toe een column over hoe het proces verloopt. Ja. Wat is dan transparant? Dat je pas na de tijd komt maar een verslag, zodat burgers, de stemmers, de kiezers daar geen enkele invloed meer op hebben kennen. De kiezer heeft zijn invloed gehad bij het kiezen. Normaal gaan dan de luikjes dicht en dan hoor je, wat is het, 3, 4 maanden later, wat eruit gekomen is. Ja, maar in feite verhoren de nood is vreselijk volle. Dat is eigenlijk helemaal niet zo mooi, want niemand kan volgen wat er gebeurt. Bijvoorbeeld 4 jaar geleden was het informatieverslag geheim. Er is ook geen debat gevoerd in Opsteland over het informatieverslag. Deze keer is het heel anders. In feite verhoren het dan nodig ik niks, want er komt pas een verslag van de informatie en de formatie, als alles klaar is. Ja, maar vorige keer is er geen enkel verslag geweest. En waarom komt dat verslag dan pas? Als je het verslag doet tijdens de onderhandelingen, dan gaan externe partijen zich bemoeien met die onderhandelingen. Stel, er staat op de agenda dat we komende dinsdag gaan onderhandelen over het buitengebied. Dan weet ik zeker dat ik het hele weekend met LTO en met groene organisaties aan de telefoon hang. Dat wil je niet hebben. Je wilt vrij kunnen onderhandelen, maar wel achteraf vertellen wat er gebeurd is. Dus kiezers weten achteraf waarom het ene punt wel opgenomen is in het coalitieakkoord en het andere punt niet. Sterker nog. Maar je bent nou eigenlijk net hier zo'n inhoud daar kwam. Je hebt alle partijen praten, maar waar ze wel willen. Ja. De heim dan een puntensysteem omwagen. En dat is dat gelaagde systeem dat een grote partij telt zwaarder mooi als een lidpartij. Ja. Dus het CDA is er eigenlijk al uitvallen. Zonder dat er echt door de inhoud praten is. Waarom wil je hem eigenlijk het CDA eruit hebben? Nou, dat is een goede vraag. Het CDA is, de inhoud is wel zeker ter sprake gekomen. We hebben alle partijen, we hebben 14 vragen gesteld. Alle 14 vragen zullen door alle 9 partijen beantwoord. En daarin is ook aangegeven welke 3 punten wil je dat meegenomen worden in de formatiebespreking. En al die punten, dus ook van partijen die niet in de coalitie zitten, zullen allemaal meegenomen worden in de informatiebespreking. Je als grootste partij, je hebt natuurlijk de zwaarste stem. Ja. Je hebt eerst voor de Partij van de Arbeid. Waarom net voor het CDA? Daar werk je miljarden meer mooi. Ja, dat klopt. Er was, zeg maar, dat wil niet zeggen dat we met het CDA heel goed samengewerkt. We hebben de afgelopen 12 jaar het CDA in de coalitie gezeten en ook Opstelands Belang in de coalitie gezeten. Die samenwerking is heel erg prettig geweest. Maar waarom doe je het?
als opstandsbelang, maar dan zet ik even de pad van informateur af en even als opstandsbelang fractievoorzitter voor. Bij ons was toch het gevoel dat er urgentie is van grote verandering. En niet alleen bij opstandsbelang, bij meerdere partijen leefde de beleving dat met de PvdA beter mogelijk is dan op dit moment dat het CDA. Maar, dat moet ik heel voorzichtig zeggen, want de deur richting CDA is zeker niet dicht. We hebben deze keer gezegd, ja, we kiezen inderdaad voor de PvdA. Maar is dat voor jou ook net een probleem? Je zei al, de pet van Opstandsbelang al en dan dokt die van de informateur op. Vrij ongebruikelijk dat Jo en Anko Postma, de wethouder van Opstandsbelang, als meester van de grootste partij, dat die als informateur optreden. Want onafhankelijk is dat net echt. Nee, we hebben inderdaad voor dit model gekozen. Wij waren de grootste partij. In Opstand is de grootste partij heeft 6 zetels. De ene grootste partij heeft 3 zetels, dus een stevig verschil. We hebben een goede relatie met iedereen in de raad, ook met alle partijen. In die uitkomst ook Opstandsbelang door alle 21 raadzetels, alle 9 partijen gezegd, jullie kunnen wel weer terug in die coalitie. Vervolgens hebben wij gezegd, ja, we kunnen onze kosten van informateur kunnen we uitsparen. Dat geld geven we liever uit naar een onafhankelijke schrijver, Jan Arends, die het hele proces volgt. En dat informatiedeel, dat geven we ook transparant. Dus dat kunnen we prima zelf doen. Maar hem voor de formateur wil wel in verbod noorlussen. Dus die kostenbesparingen slaat natuurlijk nergens op. Dat is Anne-Wil Lucas, de Tweede Kamerlid van de VVD. Een oppositiepartij weer in je gemeente. Dat is ik een help. Dus die kostenbesparing slaat nergens op. Nou is Anne-Wil Lucas, daar is daar gewoon alle vertrouwen in. Dat zij het gewoon onafhankelijk doet. Dat heeft niks te maken met van welke partij zij lid is. Ze is trouwens Tweede Kamerlid geweest voor de VVD. Maar de kosten wat dat betreft, ja, u zegt de kosten slaat nergens op. Op dat moment... bespaar je de kosten toch van uzelf of van uzelf informateurwerksleden. Dat zal weer wezen, dat jou iemand Jan Arends, die mij dat verslag aan publiceren. Maar voor formateur hem een oud Tweede Kamerlid vragen, die mij toch betalen. Ik heb nog niks gehoord over de bezoldiging. Kan ik eigenlijk geen uitspraak over. Ik wil eigenlijk sowieso niet zeggen over de formatie. Maar dus inhoudelijk kan ik het niet doen, want die gesprekken op dit moment plaatsvinden. Maar ik heb niets gehoord over bezoldiging. Toch bloot het heel raar, hè, dat je nou maar Opstandsbelang, ChristenUnie die bloot, Lidspartijtje, 2 zitten, mooi blauwe, en op Jonkman als wethouder, dat je hem dan de Partij van de Arbeid erbij docht. In totaal ben dat 674 stemmen die je maar hem treien minder hellen als bij de verkiezingen in 2014. Kiezers zelfs zeggen, we hebben ook eerst, maar daarna is het onderling wat bekokstoofd. En je zit geen college die het rug doet aan een verkiezingsuitslag. Dat krijgt wat je net willen. Nou, dat zegt u heel erg mooi en ik ben het totaal niet met u eens. Dat is de oude manier van denken. Die 3 partijen die hebben inderdaad Maimakoor zoveel stemmen verleend. Nee, dat is de oude manier van spreken. Natuurlijk zijn er partijen hebben minder stemmen gekregen. De opkomst is ook lager geweest. Dat is één. Maar vervolgens de kiezer heeft gelijk niet alleen de grootste partijen, maar alle partijen in de opstandsraad. Dus ook iemand die heeft gekozen voor bijvoorbeeld BAS, een klein partijtje, of voor D66. Ook die heeft een invloed gehad op welke coalitie er komt. Maar dan niet alleen de grootste partijen. Dan denk je toch van, nou, ik ken goed maar die persoon opzetten. Ik kies dus voor die partij werd hij bij het. En misschien is Wietse Kooister die in die integriteitskwestie die het spelen met Marines van Opstandsbelang en Wietse Kooister die tijdens wethouder een rol in hier. Dat hier te krijgen met het bedrijf van de vrouw van Marines. Dat je nou uitrekenen wordt, dat die zwijn zit er toch wel in. Nou. Nee, dat is totaal. Je zegt natuurlijk nee. Heeft geen enkele relatie. Speelt dat dan geen rol? Want die geluiden hebben we ook. Liek het wel te hebben. Die geluiden hebben we inderdaad ook niet opgevangen. Mensen zijn heel erg positief in de vele partijen allemaal geweest over de rol die de wethouder heeft gespeeld bij het CDA. Wietse is een zeer gerespecteerde wethouder, heeft de 3 decentralisaties heel stevig uitgevoerd. Is iedereen bijzonder goed over te spreken. Hij is ook een hele ervaren wethouder. Hij doet dat werk al 12 jaar. Dat is niet zeggen, let op nog jou hier dan. Het gaat niet alleen over de wethouder. Het gaat juist niet om de wethouder. Om het beleid. Het gaat om het beleid, het gaat om de inhoud. Maar ja, CDA past het probleem beter bij hem. Het probleem is ik nog eens keer, je maakt hem nou net al te bot afvakkelen. Er komt daar een mogelijk moment dat je het CDA en Wietse Kooister beneden binnen. Dat zou zomaar kunnen. Mijn partij is er heel duidelijk over geweest. Willem Bruin heeft daar het woord over gehad. Die hebben ze in eerste instantie, ook in het gevoel, gaan we met PvdA verder. Maar dat wil helemaal niet zeggen dat we het CDA uitsluiten. Want die samenwerking is afgelopen jaar prima geweest. Maar omdat de samenwerking prima is geweest, wil niet zeggen dat die automatisch voortgezet wordt. Maar je hebt het nog net inhoudelijk doorhand. Dat proces zit je hem nou op. Dat is de formatie, ja. En het wordt een hopelijk bevoel in de verslagen. Wat ik wel mooi vond, aan de ene kant werd geschreven, we benoemden dat GroenLinks, van god, het is erg mathematisch, dat verslag van die informateurs. Ik nodig iedereen uit om het te lezen. Aan de andere kant had Jan Arends een column geschreven in de Zuid, dat is onze lokale krant, waar je heel veel politiek terug. En die had het juist over het gevoel dat hij kreeg van, welk gevoel wat er zou gebeuren. Dus ik denk dat gevoel
en de wiskundige kant heel goed samen zijn gekomen in Opsterland. Toch kan ik net onder indruk ontloeken dat een externe informateur, dat die zijn hier van we sjuggen naar de verkiezingsuitslag en we praten eerst met de partijen die woon hebben, die een meerderheid vormen. En dan sjuggen we pas van wat alle onderlinge partijen ervan vinden. Nou, het is wat u benoemt is heel traditioneel, is in mijn ogen relatief ouderwets. Wij hebben ervoor gekozen om het net anders te doen. Dat is het mooie. Dat is het mooie. Dat de kiezer dan gelijk heeft. Ja, dat is het mooie dat de gemeenteraad ook zei van goh, dat mogen we doen. Hè. Ook dat voorstel, die brief, om te beginnen met de informatie, is met de hele raad gedeeld. Daar hebben we gedebatteerd. Men heeft gezegd, ja, dat willen we, Opsterlandsbelang. Ga op die manier maar aan het werk met die 3 innovaties. Ja. Nummer 1, transparantie achteraf, wat je heel vaak niet ziet. Dan nummer 2, dat iedereen invloed heeft over wie dan wie dan de coalitie mag vormen. En nummer 3, dat iedereen punten mag aanbrengen die meebesproken zullen worden. Nou, we zullen zien hoe het u pakt. Dit was even zien naar hoe u cartoonist Gerco van Beek zocht naar Marcel van Opzeeland en de formatie in Opsterland. CDA wordt aan de kant. Reagen in deze cartoon van Gerco van Beek. Marcel van Opzeeland, bedankt voor je komst naar het politiebureau. En al of net maar een gewogen gemiddelde in de toekomst. We willen ook graag dat je beschikbaar houden voor het politiebureau. Bedankt. Dank u wel. En dan zag je deze aflevering van het politiebureau. Dit is de Nijwieke man die vanzelfs weer. Bedankt voor het zien. Nog een hele noffe keer.